Welkom, beste mensen, in het verdronken land van Saftingen. Luisteren wij om te beginnen naar woorden uit het Markus-evangelie. De apostelen kwamen weer terug bij Jezus en vertelden hem over alles wat zij gedaan hadden en wat ze de mensen onderwezen hadden. Hij zei tegen hen: ga nu mee naar een eenzame plaats om alleen te zijn en een tijdje uit te rusten. Want het was een voortdurend komen en gaan van mensen, zodat ze zelfs niet de kans kregen om te eten en te drinken. Met het uitzicht op de komende weken van de zomervakantie hoor je mensen soms met een diepe zucht zeggen: daar ben ik nou echt aan toe. Even ertussenuit, iets anders zien en beleven of een keer lekker niks doen. Voor vele mensen is de drukte van alle dag een vast gegeven. Velen lijden er ook aan. Ik word geleefd of mijn hoofd zit zo vol, hoor je dan. Dan is het tijd op zoek te gaan naar het evenwicht tussen doen en rusten. Ga nu mee naar een eenzame plaats om alleen te zijn en een tijdje uit te rusten, lezen wij bij Markus. Rust en bezig zijn twee kanten van dezelfde medaille. In ons doen zit de rust besloten en ons rusten kent een actieve kant. Zowel het doen als ook het rusten hebben een spirituele betekenis. In onze christelijke traditie omschreven de kloosterlingen het met vacare deo, vrij zijn voor God, of ruimte maken voor God. Van het woord vacare, vrij zijn, is ons woord voor vakantie afgeleid. Dat kan vorm krijgen door een concrete plek, thuis, in de bergen, het bos, in de duinen of hier in het verdronken land van Saftingen. Maar dit vrij zijn is ook een innerlijk gebeuren. Door de stilte op te zoeken kun je zo'n plek creëren of je bewust maken dat deze stilte ook in jou aanwezig is. Je zoekt deze rust, deze stilte op en dit bevordert de stilte om je heen en dan ook weer met terugwerkende kracht de stilte in jezelf, in je hart. Tijdens de stilte kunnen veel dingen een plekje krijgen en tot rust komen. En dit straalt uit naar je gevoel, naar je emotionele waarneming en werkt tenslotte door naar je leven van alle dag. Door ruimte te maken voor God ontstaat er ook ruimte voor jezelf en ruimte voor de ander. Stilte is van niemand en voor iedereen. Stilte wordt een schaarser goed. De wereld is vol decibels en verloren concentratie. Overal is drukte en lawaai om ons heen. Mensen lopen je voorbij met oordoppen in. Gesloten oren horen niet. Stilte is een weg naar de kern van ons leven. Hier mag de vraag gesteld worden waarom we leven en voor wie we het doen. Stilte is een zegen voor wie haar toelaat, want ze geeft rust, mildert, heelt, verdiept en verbindt. Stilte is het leven zoals het je overkomt. Dat de stilte en de ontmoetingen van deze zomer gezegend mogen zijn.